De verhouding arts-patiënt gaat revolutionair veranderen. Moderne technologie maakt dat de patiënt zijn eigen heelmeester wordt met de arts als adviseur. Daardoor krijgt de arts weer tijd voor het belangrijkste geneesmiddel dat er is: persoonlijke aandacht en gesprek. Om die innovaties in goede banen te leiden, is daarom in het Radboud UMC in Nijmegen een speciale afdeling opgericht. Zij moeten ook het antwoord vinden op de stijgende zorgkosten, de vergrijzing en een enorm toekomstig tekort aan personeel. Tegenlicht kijkt mee met deze vernieuwers en hoe de transformatie leidt tot een nieuwe, duurzame zorg. Met de patiënt in de hoofdrol. Want de moderne patiënt is mondig en eist de beste zorg die er te vinden is. Maar nieuwe, grensverleggende technieken brengen ook nieuwe ethische grenzen aan het licht. Dit is wat u te wachten staat. Dit is Tegenlicht. Welkom bij het nieuwe genezen. De zorg in Nederland staat op een hoog niveau. Ook vergeleken met de ons omringende landen biedt Nederland haar inwoners het allerbeste. Met de alsmaar stijgende welvaart zijn wij er ook aan gewend geraakt dat we praktisch elke zorg kunnen krijgen die voorhanden is. En het mooie is, die verworvenheid geldt voor iedereen. Maar de ontwikkelingen in de zorg gaan hard. Erg hard. Aan de ene kant is er een explosie aan technologische ontwikkelingen. Tegelijkertijd is er iets veranderd in de relatie tussen de arts en de patiënt. De patiënt is mondiger geworden en wil veel meer te zeggen hebben over de behandeling. Dat vraagt om een totaal nieuwe aanpak van de zorg. In het Radboud Universitair Medisch Centrum in Nijmegen hebben ze daarom een afdeling opgericht voor innovatie van de zorg. Met aan het hoofd een buitenstaander. Aan het eind van de reis naar de Verenigde Staten worden Lucien en Ronald nog aangeschoten door Zak, vertegenwoordiger van een nieuwe start-up. Waar Lucien en Ronald tot nu toe over direct toepasbare technieken hebben gesproken, gaat de volgende techniek een grote stap verder. Daarbij gaat het eenvoudigweg om het creëren en aanleggen van een voorraad reserveonderdelen voor je lichaam. De zogenaamde organ preservation. Being able to store organs for a long period of time and reversibly bring them back to life is actually going to be the solution to a long list of chronic diseases that are affecting the global population right now. We're achieving what we call backing up the organs. You can simply throw away the organ that is not working and implanting back another one. Once the tissue engineering and organ printing technologies will be available out there, we will be able to work seamlessly with them and just take whatever organs they grow from people using their stem cells or any other type of technologies and store the organs. Sure. So, and you know, that also tackles black market issues, tackles a lot of humanitarian rights issues. So it's truly, you know, impacting a billion people in the next 10 years. Somebody who is a high-risk personnel, think of firefighters. As soon as something bad happens to them, you'll be able to implant it back as soon as possible. And you will be able, in fact, to achieve what we call life extension. So indirectly down the road, it can be even life extension, and we truly believe that we can, you know, take life expectancy from 80 years old to 120 without any problem. Is that a future that you can be healthy and prolong your life if you have money, and if you don't have money, then what happens? You die? Or? Well, that's a difficult question. It's a very difficult question, just as we're having now conversation about health systems, right, here in the United States, in Europe, etc. At some point, we truly believe that tissue engineering is also going to become cheaper. Sure. Once it becomes cheaper, organ storage is not expensive, and we know that. We have our own calculations, and organ storage itself is not a problem. Developing the technology is. This really is mind-boggling. Not only from a technical standpoint of view, but also from the ethical side. Since if we can do literally everything, which this almost looks like, when do we actually going to die? That's a very good question.
apart from the financial discussion and the great divide that might occur between people who can afford and can't afford, and in the end of the day, it will be affordable for everyone. But I would say that treating diseases is not the same as tackling death. We're approaching to a certain limit by increasing life expectancy, increasing people's years living, but we're not tackling the death problem.